Dit binnen beelden van de helmcamera van een van de F-16-piloten die de Russische Topolevs onderschepten. Het is net de eerste keer dat de Russen haar in het Europese luchtruim zien litten met haar bommenwerpers. Na het vallen van de muur was eigenlijk de Koude Oorlog een beetje tot het einde gekomen. We hebben ook gezien dat er geen vluchten meer waren van Russische vliegtuigen. De afgelopen jaren zien we dat de intensiteit weer zijn toegenomen. En dit jaar hebben we er al uiteindelijk alweer 4 gehad. Waarbij we Russische vliegtuigen tot ver in ons verantwoordelijkheidsgebied hebben geïntercepteerd. Voor eerste luitenant William, achternaam Wollevleenbasis net bekend maatje, wie het de eerste keer dat hij maar de F-16 in actie kwam. Zoiets is me nog niet eerder overkomen en het was best wel even spannend. Je hartslag gaat omhoog en je denkt maar aan één ding. Je bent gefocust en je wil zo goed en veilig mogelijk en zo snel mogelijk die kant op. Je hebt ook een aantal raketten bij en alles staat op scherp. En dat is wel een grote verantwoordelijkheid en dat is ook wel bijzonder om dan naast echte Russen te hangen met wapens en maar af te wachten wat ze eigenlijk gaan doen. De moording vindt plaats op zo'n 200 kilometer boven de Waddeneilanden. En als gebeurt er net een gek soort. We hebben wel de vliegers zien zitten en de staatsschutters zien zitten. We hebben visueel contact gehad met ze, maar we hebben niet met ze gesproken. We hebben wat over en weer gezwaaid en dat was het wel eens een beetje. Toch had de ondervinding wel indruk maken op de 26-jarige piloot. Het is heel bijzonder om een keer in het echt een groot Russisch vliegtuig te zien met een grote rode ster en Russische letters erop. Dus het is, je bent je eigenlijk aan het vergapen aan wat je ziet. En tegelijk probeer je alles goed in de gaten te houden en je bedenkt dat het best wel eventueel serieus kan worden. Dus je let goed op je maatje, je kijkt om je heen en je probeert je werk gewoon zo goed mogelijk te doen. Ja, na de dienst dan drinken we even een biertje en dan hebben we het er nog even over wat er allemaal wel niet gebeurd is. Dat het best wel eigenlijk wel gaaf is en een mooie ervaring voor ons. Nooit de piloot een eindje opvliegen is de begeleiding toch Engelse vliegtuigen overnaam. De feestje moet nog uitzieken waarom het de Russen hier heel tijd wegkomen.